Afgelopen weekend waren er verschillende bekende YouTubers in het centrum te spotten. Een van hen was de Venrayse Mert Oeghoerdiyken. Inmiddels woont hij in Amsterdam, maar hij komt graag naar Venray voor een evenement als deze. Vandaag is het natuurlijk super bijzonder om iedereen ook in het echt te zien. Hè? Want normaal zie je het gewoon via internet, via social media, zie je dan de mensen of de cijfers, etc. Maar op zo'n dag als deze zie je mensen in het echt en dat maakt het wel bijzonder. Ja, het was super gezellig en iedereen was echt super beleefd en we hebben veel foto's gemaakt. Dan staan ze buiten nog te springen. Nee, ja, het was echt leuk. Ja. Want je komt eigenlijk uit Venray. Is het leuk om hier terug te zijn? Ja, zeker. Ik ben regelmatig in Venray. Ik hou van Venray. Dus. Ja. Het YouTube-event werd dit jaar voor de tweede keer georganiseerd. Dat er dit jaar iets minder animo was, vond Theo Klabbers niet erg. Maar uiteindelijk voor het evenement, de doelgroep is ook iets jonger, heb ik het idee, in vergelijking met vorig jaar. En voor die doelgroep is het denk ik heel erg leuk dat ze ook iets meer tijd hebben om met hun favoriete YouTuber even een rondtekening, een praatje en dat soort dingen te kunnen doen. En is het ook goed voor het Venrayse winkelcentrum? Ja, natuurlijk. We hebben mensen uit Sneek, we hebben mensen uit Maastricht, we hebben net een groepje uit Houten en die komen puur voor dit evenement er naartoe. En uiteindelijk, ja, de meeste jeugd komt met ouders. En uiteindelijk, ik denk dat het heel goed is dat we ons ergens in onderscheiden. En ja, dan kunnen we het over Limburgse vlaaien hebben en dat soort dingen. Maar uiteindelijk als YouTube-evenement zijn we onderscheidend in Nederland. En ik denk dat dit ook om meer vraagt. Er liggen nog heel veel kansen. Het is bij de Raadbank omdat het midden in het centrum is, goed toegankelijk voor iedereen. En we hebben natuurlijk een enorm grote etalage. Dus het is leuk als de mensen buiten staan te wachten, dat ze tijdens het wachten alvast naar binnen kunnen kijken hoe de YouTubers bezig zijn. Rabobank en Venray Centraal, de winkeliers, komen samen in Venray Bloeit. En uiteindelijk trekken we de kaart nu samen en terug kunnen we samen ook optrekken om dan uiteindelijk 1 en 1 is 3 te maken. Ja. Na even wachten was het zover. De kinderen konden eindelijk met Mert op de foto. En je hebt net Mert ontmoet. Wat vond je ervan? Leuk. Wat hebben jullie allemaal tegen hem gezegd? Ja, eigenlijk niks. Gewoon dat we met z'n allen en apart willen. Nou, ik heb gezegd dat ik hem heel dankbaar ben voor alles. Omdat hij me altijd heel blij maakt en zo. En ja, dat was heel leuk. Niks. Nee, niks? Ja, dat ik hem heel dankbaar ben voor al zijn video's. En dat hij altijd een glimlach op mijn gezicht trekt. En wat vind je ervan dat je hem zo ziet? Ja, echt geweldig. Ja. Ik wil hem al heel lang ontmoeten, dus ja. En hoe vind je hem? Vind je hem mooi? Vind je hem knap? Vind je hem... Alles en vooral super lief. Is dit ook je favoriete YouTuber? Wel één van. Ja. Wie kijk je allemaal? Prankster. Echt heel veel. Dylan Hagens, heel veel. Ik kijk heel veel YouTube. En hoe lang heb je in de rij staan wachten? Heel eventjes. Oh ja? Dus je zat zo aan de beurt? Ja. Er waren niet zoveel mensen nog. En we misten hem al. Ja, dus ik dacht van, we gaan gewoon proberen om nog een keer te gaan. Dus je bent helemaal hier naartoe gekomen alleen om even Mert te ontmoeten? Ja. Maar wel 2 keer, dus dat scheelt. En kom je daar ook nog terug voor pranksters? Ja, zeker. Nadat de kinderen 1 of zelfs 2 foto's hadden gemaakt samen met Mert, stonden de mannen van Prankster klaar. Het drietal voert op hun kanaal allemaal opdrachten uit. Hoe komen jullie aan jullie opdrachten? Ja, of je verzint ze zelf, of je met anderen zegt in één keer een opdracht tegen je, of van kijkers. Het is een beetje gemengd. Oké. En het is dus niet dat je het zelf verzint? Ja, ook. En waarom zijn jullie hier dus vandaag? Om de nieuwe fans te ontmoeten. Ja. Natuurlijk, ik heb het niet elke dag in Venray, je ziet ook niet elke dag de fans uit Venray. Dus dat is gewoon leuk. Zijn jullie hier al ooit eerder geweest dan in Venray? Nou, ik niet, maar Sean en Chris wel toevallig. Dus je hebt de laatste keer carnaval gevierd en ik was er niet bij dus. Maar... Oh ja, en wat vonden jullie van carnaval? Ja, het is anders dan wat ze bij ons doen. Bij ons vieren ze geen carnaval. Maar ik moet wel één ding zeggen. Ja, ze hebben natuurlijk heel veel lokale muziek ook. Dus dat was wel even wennen. Maar aan het eind van de avond met genoeg bieren sta je er gewoon tussen natuurlijk. En ook voor de YouTubers uit Spakenburg stond een flinke rij kids klaar. Iedereen die er vandaag bij was, dankjewel, het was super gezellig en wie weet tot de volgende.
altijd op de hoogte blijven van onze nieuwste video's? Klik dan op de abonneerbutton.